Nederlands? English. Nee, Nederlands. The oldest bridge of the city, the main bridge from the 14th century. Dat is de eerste steen in Brugge. Brugge tellen we 21 kerken voor bevolking van ongeveer 20.000 mensen. En dan is ook de Brugge. Also just in front of you we can see the statue of Jan van Eyck, and he was one of the Flemish monarchs of the 15th century, and some of his works you can admire here in Brugge in the Brugge Museum. Houses dat van de 18e century. Dat kan ook het symbool van de Pelikaan zien boven aan de eiland naar de lucht. Europese toeren. Van de rechterbroodje en achteraan, met bouw van de grote beers, Brugge, die dat de T-set heeft zitten. And we are sailing now in the lake of Love and also to see another one. Bye bye yapacağım. En ze doen ook in de mascotte, dat beestje bovenaan een gebouw. Even waar je op jou of in de mascotte, we hebben eerst zo snel aan de zon. En also see the mascotte of the derde van de beest. Yiğit'in kafasını çıkartsın. En de kanaaltjes hier in Brugge hebben een totale lengte van 16 kilometer. We hebben ook 41 brugjes met een kosten van 40 kilometer. En zodra ik voor ons zit in het punt van Clemente met zijn hoogte van 83 meter en de toren bevindt zich 76 trappen, maar ook 366 treden. Maar bovenop die toren heb je een prachtig zicht hier over de stad. Bana bak.